En dan gaan we lekker het theater in. Dat vinden we altijd leuk, want wij zijn theaterdieren, Arnoud en ik. Absoluut. Ook omdat je er gestaan hebt. Ja. En het leuke is, morgen hebben we natuurlijk de Vrij Mibo. Ja. En dan zie je weer een oude bekende terug. Ja, Dave Dekker die komt. Dave Dekker was ooit het brutale jochie dat toen hij 7, 8 jaar was en ik kennis met hem maakte. En hij toen de hoofdrol speelde van Siske. Ja. En voor de koningin. Dat hij op de koningin ook afliep. Dat hij geloof ik iets zei van, nou, hoe vond u het? Ja, wat zei ze toen? Ze zei volgens mij iets van... Heel mooi. Ja, jongeman, bijzonder mooi. Prachtig mooi. Waar zijn al die andere spelers? Want er mochten er maar 8 mochten er maar naar de koningin. Oh, toe. Jij mocht niet? Wij mochten niet mee. Oh. Maar de koningin zelf die vroeg van, waar zijn al die andere spelers? Want ik zag veel meer op toneel. Ik heb de koningin nog nooit gezien, maar misschien wel de koningin van het toneel. En dat is Marianne Mulder toch wel, denk ik. Ja. Vind je dat niet mooi, bruggetje? Nou, prachtig. Dat dacht ik, ja. Marianne. En allereerst Marianne. Ja. Hè? Gefeliciteerd! Ja, gisteren was je jarig. Jazeker. Nee. Ja. Ja, gisteren? Eergisteren. Ja. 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 Mogen we vragen hoe jong je bent? Nee. Natuurlijk niet. Dat vraag je toch niet aan een dame? Ik niet aan een dame. Nou, 2019 moet dat toch kunnen? Ja, nee. Jij denkt dat je alles mag, maar dat is niet zo. Ik ga het even Wikipedia aan. Wacht even. Nee, dat mag niet. Niet aan de vrouw die 60 is. Maar waarom hebben vrouwen daar nou zo'n moeite mee? Maar goed. Ik heb helemaal nergens moeite mee, maar ik vind het een onzinding. Ik vind het een getal. Ja. Het is een onzinding. Is het ook. Voel jij je veel jonger als dat je eigenlijk op paspoort hebt? Nou ja, ik voel me in ieder geval jonger dan dat vrouwen van mijn leeftijd worden afgespiegeld in de media. Maar dat is mooi, hè? Want dat is de huidige generatie. Ik heb datzelfde dan ook. Ik heb 53 in mijn paspoort staan. En dan denk ik van, ja, maar dat past zo niet bij mij. Want vroeger dachten wij iemand van 53, 50, ja. 60. Maar mensen worden ook heel anders oud tegenwoordig. Ja, gelukkig wel. Ja, gelukkig. En weet je, je bent veel actiever en we zijn veel fitter. En ik leef heel gezond enzovoort. Ja. En ik doe veel in yoga en lalala. Maar dat maakt heel veel uit. Mijn moeder was op mijn leeftijd een veel oudere vrouw dan ik. En het heeft natuurlijk alles te maken met wie je bent en hoe je je voelt en zo. Ja, maar waar ook mijn boek dus ook voor gaat. Maar ook in welk beroep je zit toch ook? Ik bedoel, we hebben een heel dynamisch beroep. Ja, dat scheelt ook. Ja, dat je een beetje wakker blijft. Ja. Ja, dat is ja, dat belangrijk. Je natuurlijk ook op de hoogte gaat over alles wat speelt, het nieuws. Dat krijg je toch, hoe je bent of keert, krijg je ook gewoon mee. En, je speelt vaak ook met jonge mensen. Ja. Ja, maar het heeft vooral te maken met dat je nieuwsgierig blijft naar het leven. Ja. Je moet wel. Ja, en als je, zeker als je leeft zoals ik, als freelancer enzovoort, dan moet je dat wel zijn en dan moet je wakker blijven. Maar nieuwsgierig blijven naar het leven en nieuwe dingen willen blijven ontdekken, dat houdt je jong. Is het moeilijk voor jou eigenlijk om als freelancer te leven? Want je bent natuurlijk, je hebt een behoorlijke staat van dienst inmiddels. Ja. Dan zou sinds 87 elk jaar rollen, hè? Ja. Alleen 2007 heb je eventjes een soort sabbatical. Ja, toen had ik een burn-out. Nou ja, we noemen het gewoon sabbatical. Maar dan zou je toch kunnen zeggen, dat moet niet zo moeilijk meer zijn. De producenten staan voor je in de rij. Ja, dat zou je denken. Maar dat is niet zo. Nee, want dat komt nou precies weer uit bij waar ik het net over had. Dat vrouwen van mijn leeftijd, daar zijn er heel weinig van in allerlei drama-series. Over welke leeftijd hebben we het dan? Nou, boven de 50. Oké, dan misschien zou je zeggen. 50 en up. Ja. Daar zijn minder, veel minder rollen voor, maar er zijn natuurlijk een gelijk aantal actrices. En daarbij komt ook dat ik in toenemende mate moeite kreeg met het soort rollen dat ik aangeboden kreeg. Maar je neemt niet alles aan? Nee. Nee. Wat krijg je dan wat je niet wil? Nou, wat ik net zei, de manier waarop oudere vrouwen, zeg maar 50 and up, worden afgebeeld in de media, daar heb ik moeite mee. Want je moet maar opletten, op het moment is er een commercial, die gaat over de Bob. Ja. En daar komt... Ja, dat zien die vrouw. Die vrouw. Oudere vrouwen worden altijd afgebeeld als gekkies. Totale gekkies. En ik wil heel graag een rol spelen van een oudere vrouw. Dat lijkt me fantastisch. Maar wel iemand die gewoon midden in het leven staat en nog een leven heeft. Zijn die er helemaal niet dan? Ja, die zijn er natuurlijk volop. Alleen daar worden geen rollen voor gegeven. Nee, maar zijn die rollen er helemaal niet? Nou, ik zie ze heel weinig voorbij komen. Hmm. En het is natuurlijk ook dat ik te maken heb met een gigantische concurrentie. Ja. Omdat er veel minder rollen zijn, zijn er veel meer actrices voor één rol. Dus en de producent die is niet de enige die beslist. Je hebt ook een netmanager. Ik heb natuurlijk heel vaak dat de producent me wel wil, maar de omroep wil me niet. Oh ja, zegt een omroep dan gewoon nee, want of die is te bekend? Geen idee wat ze zeggen, maar ze kunnen allerlei factoren meespelen. Hoe hot je bent, of
hoe weet ik veel. In Nederland hebben we niet zo'n sterrenstatus, hè? Ik bedoel, niet dat je het per se wil, maar gezien jouw staat van dienst, je hebt zoveel dingen gedaan en ook heel goed gedaan ook. En dan heb je niet altijd een soort van credit van, maar Marjan is gewoon Marjan, weet je wel? Het is Marjan Mudder. Ik had het daarvan. Ik ben op mijn verjaardag met al mijn actricevriendinnen gaan eten en het ging het onder andere hierover. Dat bijvoorbeeld in Frankrijk er een ontzettende sterrencultuur is en niet op een nare manier, maar daar koesteren ze de mensen gewoon gedurende hun hele carrière. Ja. Maar hier is het toch een beetje, als je wat ouder wordt, dan je wordt bijna andere mensen. Als zijnde van, joh, je hebt al zo lang niet meer echt grote rollen gespeeld, dan zal het ook wel niet zoveel meer zijn. Nou, dat weet ik niet of er zo over gedacht wordt. Maar ik kijk, Nederland is natuurlijk een heel klein land, wat betrekkelijk weinig drama maakt. En er is een kleine markt, dus ze gaan op zeker. Ja. Dus er wordt heel erg gekeken naar kijkcijfers. Er worden heel weinig risico's genomen wat betreft casting en ook wat betreft verhalen vertellen. Daarom zie je altijd dezelfde gezichten. Ja, en worden ook veel dezelfde verhalen verteld. Er zijn natuurlijk heel veel romcoms die op het moment worden gemaakt. Ja, daar word ik zo moe van als ik heel eerlijk ben. Ja, met ik altijd ook. Dezelfde gezichten. Tuurlijk, en dezelfde maar dat is wel wat het meeste scoort. Ja. Nou, het enige lijkt nog wel, maar ook omdat er natuurlijk niks anders geprobeerd wordt. Kijk, Dick Maas probeert nog wel eens een keer zijn nek uit te steken met een film die misschien achteraf dan, ja, dat je denkt, ja, het had misschien iets beter gekund. Dan moet je daarna ook weer 15 jaar sparen om weer een beetje kapitaal bij elkaar te krijgen. En credits. Ja, maar het is wel, het is natuurlijk betrekkelijk weinig geld in Nederland om dingen te maken. Dat, dus, en dus dat maakt het natuurlijk ook niet makkelijk voor. Maar die streamingdiensten, zoals een Videoland, is dat op zich een goede zaak misschien, dat er dan extra geïnvesteerd wordt in Nederlands drama. Want hè, zo'n serie zoals Judas bijvoorbeeld nu, dat zetten ze dan eerst online. Alhoewel, dat was eerst het idee, maar dan gaan de kijkcijfers niet zo goed op RTL. Denken ze, laten we maar gewoon uitzenden. Maar je kan wel zo'n hele serie al volledig binge-watchen op een Videoland. Terwijl je op televisie 10 of 6 weken moet wachten voordat de hele serie afgelopen is. En Netflix gaat natuurlijk meer investeren in Nederland. Ja, drama. Netflix die gaat ook originals maken waarbij Nederlandse producenten verbonden zijn. Dus dat is ook een hele goede zaak. Dus misschien gaat er nog wel van alles gebeuren. Je weet het niet. Ja, dan op een gegeven moment denk je, ja, die rollen komen niet. Ik duik het theater in. Is het zo een beetje gekomen? Nee, zo is het helemaal niet gegaan. Ik zeg maar. Hoe is het wel gegaan? Hoe is het wel gegaan? Hoe kom je tot de sofa-sessies? Nou, ik ben een aantal jaren geleden ben ik gaan schrijven. Ik schrijf al mijn hele leven. Maar wat ik net zei, ik heb een burn-out gehad. En ik ben gaan schrijven en een aantal romans geschreven. Maar ik ben ook heel lang in therapie geweest. En tijdens die burn-out is er heel veel met mij gebeurd. Ik ben namelijk hersteld en beter hersteld dan ooit. Ik heb heel lang last gehad van angsten en depressies. Daar ben ik helemaal van af. En omdat ik me zo goed voelde, ben ik terug gaan kijken naar dat therapietraject wat ik gevolgd heb. Ik heb allerlei verschillende therapieën gedaan. En toen dacht ik, waar ging dat nou eigenlijk over? Inmiddels ben ik zelf een halve psycholoog en weet ik er vrij veel van af. Dat kan soms handig zijn, hè? Ja, dat raad ik iedereen aan. Ja. Echt. Ja. En toen dacht ik, wat een hoop onzin is er voorbij gekomen. En in die sessies? Ja, en toen ben ik daar een boek over gaan schrijven. Wat is dan de grootste onzin die je tegen bent gekomen? Bij nou ja, wat eigenlijk een van de belangrijkste dingen is dat op het moment dat je in therapie gaat, denk je dat er iets mis is met je. Je gaat naar een therapeut en die beaamt dat. En dan, maar dat denken dat er iets mis is met je, dat is het probleem. Dat is de grootste fout al, ja. Dat is de grootste fout. Ja. En er is niemand in die 20 jaar geweest die dat tegen me gezegd heeft. Er is niemand die tegen jou gezegd heeft, we gaan gewoon kijken hoe jij in elkaar zit. Zodat je daar beter mee om kan gaan. Je moet jezelf accepteren zoals je bent. Jezelf af en toe even flink tegenkomen. Nou ja, flink tegenkomen, dat heb ik wel heel veel gedaan in mijn leven. Ja, maar soms duw je dat weg, omdat je zelf wel je zwakheden eigenlijk wel kent. Ja, het gaat heel erg over je eigen verdedigingsmechanismen leren kennen. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Muurtje bouwen. Hè? Een muurtje afbreken. Ja. Muurtjes afbreken. En leren voelen, in plaats van alleen maar in je hoofd leven. Nou, allemaal dat soort dingen. Maar je vroeg van welke onzin ben ik dan tegengekomen. Nou, het allerbelangrijkste is dat op het moment dat je last hebt van jezelf, gaat dat altijd over zelfafwijzing. Ofwel zelfhaat. En daar moet de therapie over gaan.
Namelijk dat je, ja, weet je wel, van jezelf gaan houden, vind ik altijd een beetje zijig klinken. Daar begint het maar, altijd, zeggen ze toch? Ja, maar het gaat meer over. Kijk, van jezelf houden kan je op heel, dat kan je heel verkeerd interpreteren. En dan krijg je gewoon een heel dik ego. En dan word je een heel naar mens. Ja, en dat gaat niet over houden van. Nee. Dus weet je wel, jezelf heel goed en diep leren kennen en jezelf accepteren zoals je bent. Dat klinkt makkelijker dan het is. Ja. Maar dat is de essentie. Omdat je jezelf zo goed kent, eigenlijk. Ja, ja. Daar en je gaat het verdedigingsmechanisme in. Leren kennen. En daar moet iemand je bij helpen. Ik vertel het nu allemaal heel snel en kort. Maar dat is wel waar, alle therapieën die ik gedaan heb. Weet je, er zijn een aantal dingen waar ik heel veel aan gehad heb. Dat noem ik ook achter in mijn boek. Maar omdat ik zoveel gedaan heb. Ik was echt zo'n zelfverbeteraar. Niet aflatende zelfverbetering. NAZ noemde ik het. Ik leed aan NAZ. Dus je kan verslaafd zijn aan therapie. En ik denk dat dat bij heel veel mensen aan de hand is. En therapie kan ervoor zorgen dat je juist niet met jezelf en met je eigen diepe pijn in aanraking komt. Maar is dit het feit dat je theater ingaat met dit verhaal? Ja. Wat jouw eigen verhaal is. Is dat een schreeuw om aandacht? Zijn er mensen die dat ook zo zien? Dat ik, nou, ga je daar een beetje nou geld mee verdienen met dat verschrikkelijke verhaal en ga je dat lekker een beetje in theater brengen? Eigenlijk. Ja, dat is een rare vraag, maar het komt ineens in op. Het kan namelijk zo zijn dat mensen denken, ach, wil ze nou zielig gevonden worden of zo? Dat weet je, toch? Of snap je wat ik bedoel? Je hebt duidelijk en het boek niet gelezen en de voorstelling niet gezien. Absoluut. Nou, we zijn ook mannen, hè? Dus dat zit ook een heel verschil in natuurlijk ook. Nee hoor, de zaal zitten erg veel mannen in de zaal. Ja? Maar ik snap wel wat je hebt. Nee, ik wil dit even graag beantwoorden. Heel fel hoor. Ja. De mensen die het boek gelezen hebben, die e-mailen me, die vinden het fantastisch. Omdat heel veel mensen dit herkennen. Die putten er kracht uit. En die putten daar heel veel kracht uit. Ja. En hetzelfde is aan de hand met de voorstelling. Want ik heb vorige week in Uit Geest gespeeld. En dat was sinds 7 maanden, omdat dit een reprise is. Mm-hmm. En dan was ik weer helemaal overdonderd door de reacties van de mensen. En vooral omdat mensen het zo herkennen. Er is zo ontzettend veel leed onder mensen. En de directe aanleiding waarom ik het boek ben gaan schrijven is omdat ik zoveel mensen spreek, heb gesproken in mijn leven, die ook op zoek zijn naar, ik wil me zo graag beter voelen en het lukt me maar niet met allerlei therapieën. Ja. Dus daarom heb ik dat willen aankaarten. En heb ik er ook een voorstelling van gemaakt, omdat me dat belangrijk leek, maar ook hartstikke leuk. Want dat kijken? Is het ook. Je hebt net een stukje gemaild. Precies. Oh, wacht even. Maar ik heb. Dat is het niet, want er staat nog iets geluids open. Ja, is het ook een stukje verlenging van jouw therapie? Of is het van, nou, ik heb het meegemaakt en ik geef u allemaal een soort van handvat? Dat is precies wat het is. Wat jij nu zegt. Het handvat geven? Ja. Ja, oké. Okay. Ja. Dan zitten we op de goede lijn in ieder geval. Ja. Dat is ook als het goed is, heb ik nu is het andere geluid. Staat hij nog steeds op? Ja. Ja? Dit is een fragment dus uit de sofa-sessies van Marian Mudder. Ik heb bijvoorbeeld reïncarnatietherapie gedaan. En die man die wist heel snel, was hij erachter waar mijn levensangst vandaan kwam. Ik was namelijk in de 14e eeuw in een vorig leven op de brandstapel gegooid. Van ja, rood haar, kattenliefhebster en alleenstaand. En dat was ik blijkbaar in de 14e eeuw ook al. Ik heb andere vrouwen gesproken die ook waren geweest. Ze waren allemaal Nefertiti en Cleopatra. En ik ben op de brandstapel gegooid. Het is dus eigenlijk een soort van cabaret. Ja, het scheurt tegen cabaret aan. Ja, ja. Ja, ik vind het heerlijk. Als ik dit nu zie, inderdaad, had ik die vorige vraag nooit gesteld. Nee, dat snap ik. Dus eigenlijk had ik het eerder moeten zien. Lekker voorbereid. Maar af en toe is. Nou, dit is nergens online te vinden. Dit komt van je eigen telefoon af. Ja. Dus ik bedacht zojuist, ik moet het even online zetten. Ja. Okay. Nou, wel leuk. We krijgen eigenlijk een soort van exclusief voorproefje ervan dan. Ja. Hoe lang loopt de tour eigenlijk nog? Nou, nu speel ik nog tot en met maart. Maar ik heb nog maar een aantal voorstellingen. Dat zijn er niet veel. Ik heb je website gekeken. Ja, ik heb natuurlijk vorig seizoen heb ik het merendeel gedaan. En nu pruttelt er nog een aantal voorstellingen achteraan. Maar het smaakt naar meer. Ja, ik vind het geweldig leuk. Ik ben nu een boek aan het schrijven. En het is de bedoeling dat ik daar ook weer een voorstelling van maak. Waarmee ik dan volgend seizoen ga toeren. Okay. Ja. Ik zit even te kijken op de site van het Agora Theater in Lelystad, waar je dus morgenavond staat. En daar zijn inderdaad ook niet veel kaarten meer beschikbaar. Oh, goed. Dus mocht je dus mocht je erbij willen zijn, morgenavond dus, of aan de kassa gewoon van het theater zelf, of kijk even op agora-lelystad.nl. Ja, Marian, waar kan ik nog wel uren doorpraten, als je het überhaupt nog wil, naar die onaardige vraag van mij. Maar je kan het goed maken door er nog een keer uit te nodigen. Nou ja, wil je nog blijf anders nog eventjes gezellig. Vind je het leuk om nog even te blijven zitten?
bij ons? Ja. Of heb je haast? Ja, is goed. Nou, kijk maar. Is die enige twijfel en angst in de ogen? Nou ja, ik weet niet waar we het dan over gaan hebben. Maar we hebben een relatietherapeut, Leonor van der Sloot, die is in één keer in de maand. Ja. Dus ik denk, nou ja, misschien... Ja, maar dan ga ik misschien helemaal hele onaardige dingen zeggen. Wat een onzin, zeg ik dan. Nou, ik denk misschien dat schurkt wel tegen iets leuks aan, denk ik. Oké. Ja?